In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom allemaal bij weer een nieuwe aflevering van het Woord van het Leven. In deze aflevering zullen we kijken naar een vers uit het Oude Testament en uit het Nieuwe Testament. In het Oude Testament staat de wet van Mozes beschreven. Er staat oog om oog, tand om tand. En deze kunnen we terugvinden in Exodus, hoofdstuk 21, vers 24. Dit betekent letterlijk, als iemand jou iets verkeerd aandoet, dan mag jij hetzelfde terug doen. Iemand doet jou pijn, ik doe diegene ook pijn. Deze wet gaf juist niet het recht om heftige straffen op te leggen. Deze wet was er voor de rechters om de juiste straf op te leggen. Dus niet te zwaar en niet te licht. Voor degene die iets verkeerds hadden gedaan en voor de rechter moesten komen. Een andere misvatting is dat mensen dachten dat het helemaal geen probleem was om wraak te nemen. Maar Mozes had ook in de wet staan. Je mag geen wraak nemen en geen wrok koesteren tegen de zonen van je volk. En dit kunnen we teruglezen in Leviticus, hoofdstuk 19, vers 18. De wet moedigde dus juist mensen aan om niet wraak te nemen, maar om te vertrouwen op God. Omdat mensen dus een verkeerd idee hadden van deze wet, het werd dus verdraaid en het werd anders opgevat dan bedoeld was, heeft Jezus zelf deze wet een soort van recht getrokken in het Nieuwe Testament. En dit kunnen we teruglezen in Matteüs 5. Vers 38 en 39, waarin Jezus zegt, u hebt gehoord dat er gezegd is, oog om oog, tand om tand. Ik zeg u echter dat u geen weerstand moet bieden aan de boze, maar wie u op uw rechterwang slaat, keer hem dan de ander toe. Jezus wilde hiermee benadrukken dat Gods wet liefde is en geen wraak. En dit zegt hij ook weer tegen zijn discipelen in het Evangelie van Sint Johannes, hoofdstuk 13, vers 34 en 35. Hij zegt hier, een nieuw gebod geef ik u, namelijk dat u elkaar lief hebt zoals ik u lief gehad heb. Moet u elkaar lief hebben. Hierdoor zullen allen inzien dat u mijn discipelen bent, als u liefde onder elkaar hebt. Dus we kunnen zien dat het belangrijkste van deze twee wetten was liefde. In het Oude Testament was de wet verdraaid door de mensen, waardoor zij niet begrepen waar die voor stond. En het Nieuwe Testament heeft Jezus dat recht gezet. En het belangrijkste is dat wij als christenen geen wraak kennen. Wij kennen alleen liefde en daar handelen wij ook toe. Dus als ik de vers van het Nieuwe Testament herhaal, hij gaat als volgt. U hebt gehoord dat er gezegd is, oog om oog, tand om tand. Ik zeg u echter dat u geen weerstand moet bieden aan de boze, maar wie u op de rechterwang slaat, keer hem de ander toe. Tot de volgende keer. Glorie zij aan God tot in eeuwigheid. Amen.